Vliegbasis Vocal start maandag weer met het avondvliegprogramma voor dit voorjaar. Gedurende 6 weken stijgen de F-16's pas aan het eind van de middag op om de piloten te trainen in het opereren in het donker. Vaak vindt de daadwerkelijke inzet van F-16's plaats in de nachtelijke uren, zoals momenteel in Afghanistan gebeurt. De piloten worden dan uitgerust met helderheidsversterkers, zodat ze in het donker toch voldoende kunnen zien. De oefenvluchten vinden deze maand plaats tot 17 januari. In principe wordt van maandag tot en met donderdag gevlogen tot 11 uur. Om de geluidsoverlast voor de omgeving zoveel mogelijk te beperken, wordt in de weken dat 's avonds gevlogen wordt, overdag niet of nauwelijks gevlogen.